Goeie. Ik ben van Omroep Friesland van het programma Heer. En we hadden dan de vraag, wat hing er bij jou boven de bank? Boven de bank? Ja. Nou, dan mag je dat even zien. Oh, dat is zo gezond. Zo, daar hing het heel wat. Ja. Soms dat maakt mijn dochter. Dat ben de Back 5 van Afrika. Daar ben ik een broer van me, daar had ik al een keer wat best. Oh, okay. En toen de laatste keer, want ik ben altijd maar mijn schoonzuster. En toen hebben wij op safari geweest en ik kreeg van tevoren mijn rijbrutsen. En de chirurg zei, jij gaat niet op safari. Ik zei, er is net een mens die mij keert, hè. Want ik ben hier een dwarstere boes, hè. Okay. Met een jeep. Maar mijn broer had de jeep aan zijn en met de luxe auto op safari en op een zandpaard bleven. We hebben alles zien wat er is. Kudders, buffels en giraffes en cheetahs en tigers en leeuwen en nijlpaarden en ja, neushoorns. Gisteren net betekent we het zien. Nou, hij zei, nou ik zei, dit een geluk bij een ongeluk. Ja, dat was een prachtige reis. Mooi. En de laatste keer, ja, toen had mijn man bij mij best, want die wonen nooit. Die mensen die er waren, die willen nooit voort, hè. Nee? Nee, dat ben geen vakantiemensen. Nee? En toen... Maar joh, hij is zelf ook wat een Waalse accent, hè? Nee, ik ben een rasechte dakkammer. Oké, oh, zo. Uit de Bendenstad, de Hoge Paal. Oh. Ja, en toen belde ik met mijn broer. Ja. Ik zei, ik zou nog wel weer eens bij hem zien willen. Nou, hij zei, komt mee naar mij. Nou, ik zei, hij zit hier, zeg hem even vrije. Ik zei, Johan Vrede, als je dan komst? Nee, ja, zei hij. Ik denk, maar nou heb je. En toen werd het gesprek aan. Ik ben naar de hoe heet het, reisbureau gegaan. De jongen zo aan het reisbureau, hij zei, wat zegt? Ik zei, ik mag even een boodschapje. Ik ben het reisbureau gegaan, ik ga voortboekt. Okay. Maar toen was dan, zei hij, ja, maar ik wil het mij. Maar nu had hij er achteraan geen spit van gehoord, want hij had het prachtig gevonden. Ja, een geweldige reis.